Breda Nu. Je weet het meteen. We staan bij het Hijgend Hert. Het is zondag 25 februari 2018. In het Hijgend Hert vinden twee keer per maand jam-sessies plaats. En dat is interessant genoeg om eens aan Marcus van Katwijk, de eigenaar, te vragen het hoe en het waarom. Waarom jam-sessies? Nou, we doen eigenlijk al heel lang jazz. En de jam-sessies zijn vooral bedoeld om mensen mee te laten doen aan jazz. Maar wel met een beetje niveau. Het is wel zo dat het niet een jam-sessie is waar iedereen mee kan doen. Maar je moet wel een klein beetje niveau hebben. Wij doen dit al 48 jaar. Maar ik zelf dus pas sinds 88. Maar het café is al 48 jaar met jazz bezig. Als sessieleider is het de bedoeling dat de georganiseerde chaos een klein beetje orde gaat krijgen. Want het mooie van een jam-sessie is dat eigenlijk niks voorbereid is. Mensen hebben hun eigen kennis van thuis. En die komen bij elkaar en dan gaan als het ware voor de eerste keer echt samen spelen. Ja, waarom is er bewust voor jazz gekozen? Wij neigen al naar jazz omdat we dat een hele mooie muziekstijl vinden. En vooral moderne jazz. En je hebt creativiteit nodig voor jazz. Het is niet dat je het zomaar van een papiertje kan afspelen, maar je moet dus echt werkelijk gewoon creatief zijn. En samen, de samenwerking tussen muzikanten bij jazz vind ik erg leuk. En dan vooral moderne jazz. Nou kan ik me zo voorstellen dat een middag niet loopt. Wat doe jij dan? Zorg dat het wel gaat lopen door bijvoorbeeld door initiatief te nemen. Als in kom we gaan met een kleinere club samenspelen. Het kan bijvoorbeeld minder lopen omdat bijvoorbeeld geen pianist aanwezig is. Dan gaan we ervoor zorgen dat we stukken gaan spelen waarvan je geen pianist nodig hebt. Wat is er in het verschiet komende jaar? Nou, vooral het jazzfestival willen we dit jaar echt groots uitpakken. Met heel veel jonge, nieuwe bandjes. En een paar de wat bekendere artiesten dit jaar. Hoe vaak ben je sessieleider? Toevallig, voor dit seizoen ben ik de eerste keer sessieleider, maar in het verleden ben ik wel regelmatig sessieleider geweest, ja. Maar kunnen jou nog regelmatig komen bewonderen hier in het Hijgend Hert? Gegarandeerd, sowieso. Elke jam sessie dit seizoen. Op drums of vibrafoon ligt eraan wat er nodig is, ja. Wanneer kunnen we nog meer komen genieten van de jam sessies in het Hijgend Hert? Het hele jaar door. Just an old sweet song. Breda Nu. Je weet het meteen.